Hi, goeiedag. Hi, goeiedag. Zou je misschien beginnen met jezelf voor te stellen? Oké. Wie je bent, hoe oud je bent. Ja, dat is goed. Ik ben Marta Jacob. Ik ben 39 jaar. Moeder van 4 kinderen, 2 meiden en een jongetje. En ik woon in Uithoorn. En waar kom je vandaan? Ik kom uit Eritrea, geboren in Asmara. En je woont in? Ik woon nu in Uithoorn. Okay, maar je bent opgegroeid in een andere stad? Of? Ja, opgegroeid in Amsterdam. Dus eigenlijk een echte Amsterdammer. En op welke leeftijd ben je ongeveer naar Nederland toegekomen? Ik was 7 jaar toen ik naar Nederland kwam. Oké. En je had hadden we besproken over een voorwerp dat je had uitgekozen? Ja, ik heb inderdaad een voorwerp. Dat is dit dingetje. Hier zit een heel klein glazen potje, dat zie je niet, maar er zit een klein glazen potje in waar kool in zit. Kool voor je ogen, een soort van oogpotlood. Ja. Dit voorwerp is gemaakt door mijn oma. Toen zij vernam dat ik naar Europa ging, toen is ze eraan begonnen, zeg maar. Dat weet ik nog heel goed, want ik weet nog heel goed hoe zij dit maakte. Als klein kind zat ik naast haar en dan ging ze aan de slag. En dit heb ik toen, vlak voordat ik wegging, heeft ze het afgemaakt en heb ik het meegekregen van haar. Mm-hmm. En later kwam mijn oma, nadat ik 7 jaar of 8 jaar in Nederland was, kwam ze naar Nederland. Kwam ze ons opzoeken en toen liet ik dat zien van, oma, ik heb deze nog voor jou. Toen zegt ze van, oh nou, hij is eigenlijk niet af, dus ik ga hem even nog mooier maken. Had ze later nog dit roeseltje erbij gemaakt. Maar dat is typisch een ding wat ik mee heb genomen uit Eritrea, wat voor mij gewoon heel waardevol is. En eigenlijk het enige nog wat ik heb van mijn oma. Okay, en het betekent zoveel voor jou omdat het van je oma afkomstig is? Of is het ook gewoon omdat het uit Eritrea nou, eigenlijk allebei. Het is meegekomen. Ik heb het zelf meegenomen. Dus echt met mij, het reist overal heen met mij, zeg maar. Ja. Het is door mijn oma gemaakt. Ik weet nog heel goed dat mijn oma hiermee bezig was. Dus dat is ook een stukje jeugdherinnering van hoe het daartoe aan toe ging. En iets wat ik altijd mee heb en bij me heb, zeg maar. Dus dat hoop ik ook altijd mee te nemen daar waar ik heen ga. En je hebt het dus eigenlijk je hele leven met je gehad, ook toen je thuis woonde? Ja, het heeft altijd in mijn kamer gehangen en nu hangt het nog steeds in mijn kamer. Dus dat is echt zo'n dingetje, dat gaat altijd met mij mee. Nou, waar ik kom te wonen, gaat het gewoon mee. Heb je hem ook wel eens gebruikt of is het echt gewoon... Nee, ik heb hem nooit gebruikt. Er zit ook niks in, niet zoals het hoort, een beetje kool erin. Er zit helemaal niks in. En het is mij gewoon puur voor zoals het is, zeg maar. En niet zozeer waar het eigenlijk voor bedoeld is. Okay. Je hebt al een beetje verteld over je familie, dus misschien kunnen we daarin ook doorgaan. Ja. Kan je me misschien vertellen wat voor familie je bent opgegroeid? Wat voor gezin? Nou, ik ben opgegroeid... nou, zou ik beginnen in Eritrea of hier in Nederland? Vanaf het begin. Vanaf het begin, nou, ja. Oké. Ik ben opgegroeid eigenlijk bij mijn opa en oma. Ja. Mijn ouders die kwamen naar Nederland toen ik 1 jaar was. Mm-hmm. Mijn vader die was marinier en die kwam hier voor een cursus naar Vlissingen. En mijn moeder die mocht mee. Dat zou een cursus zijn van 2 à 3 maanden. Dus ze zijn meegegaan. Ze zijn allebei naar Europa gekomen en ik ben bij opa en oma achtergebleven. Mm-hmm. En inmiddels konden ze niet meer terug. Het was te onrustig. Het was gewoon niet veilig om terug te keren. Dus mijn ouders hebben hier in Nederland asiel aangevraagd. En intussen ook aangegeven dat ze nog een dochtertje hebben achtergelaten. En ik woonde inmiddels bij opa en oma. Aan de ene kant, de ene week bij de opa en oma van mijn vaders kant en dan de andere week weer bij mijn moeders kant. Dus ik was vrij verwend. Ik had het niet slecht. Het klinkt heel zielig zonder ouders, maar ik had het absoluut niet slecht. En toen ik 7 was, hebben ze het eindelijk zover kunnen krijgen dat ze mij over konden halen naar Nederland. Mm-hmm. Dus ik kwam op 7-jarige leeftijd in Nederland. En inmiddels had ik een zusje erbij, die was toen 1,5 jaar oud. Okay, yeah. En hier ben ik dan opgegroeid samen met mijn zusje en mijn ouders in Amsterdam. Okay, en in welke wijk in Amsterdam? In Amsterdam Zuidoost, in de Bijlmer. Daar zijn we opgegroeid. Ja. En ben je daar gedurende die hele tijd blijven wonen, zodat je thuis uitging? Ja, ik was ongeveer, wat zal het zijn, 21. Toen ben ik op mezelf gaan wonen. Ben ik eerst even in Diemen gaan wonen, dat beviel me niet. En uiteindelijk had ik een woning in Amsterdam-West. En dat was gewoon een hele fijne tijd. Ik heb altijd heel prettig in Amsterdam gewoond. En hoe beviel de tijd in de Bijlmer en Amsterdam Zuidoost? Misschien kan je daar iets over vertellen? Ja, wij woonden eerst in het oude gedeelte, wat echt de Bijlmer is, zeg maar. Daar hebben wij 4 jaar gewoond. En daarna zijn we verhuisd naar het nieuwere gedeelte van de Bijlmer. Nog steeds de Bijlmer. Ja. Maar ik moet zeggen, je weet niet beter. Ik heb het altijd heel prettig ervaren. Ik voelde me gewoon thuis. Je hebt daar je vrienden, je vriendinnen en je omgeving. Je bent overal bekend.
En natuurlijk waren er ook wel de minder prettige kanten van de Bijlmer. Maar daar hebben wij, waar wij woonden, hebben we daar heel weinig van meegekregen. Het heeft deels denk ik ook te maken omdat we in een relatief nieuwe wijk van de Bijlmer woonden. Ja. Dus, altijd heel prettig. Sterker nog, mijn zusje die ging op een gegeven moment in Amstelveen wonen. En ik bracht haar 's avonds dan dus wel eens weg. Nou, ik voelde me echt niet prettig hoor in Amstelveen. Ik was blij als ik weer in Zuidoosten, als ik gewoon weer thuis was. Dus het is wat je gewend bent en waar je opgegroeid bent. Ja, en je vertelde dat je in Eritrea zat hè, tot je 7e jaar. Waar in Eritrea woonde je? In Asmara. Okay, en wat voor herinneringen heb je nog aan die stad? Ja, hele fijne herinnering. Wat ik al zei, ik woonde de ene week aan mijn vaders kant, de ouders van mijn vader, en de andere week bij de ouders van mijn moeder. Ja. En bij mijn moeder, die had nog jongere broertjes. En dat waren, bijna wel mijn broers, kan je wel zeggen. Ja. En ik was daar de jongste en ik werd altijd verwend en ik had het gewoon heel prettig. Hele fijne tijd. En wat kan je nog wel van je tijd daar herinneren, zeg maar, behalve... dat je tussen Ja, ik weet nog, er was natuurlijk wel oorlog in die tijd. Het was onrustig. Het was in die zin onveilig dat ik niet alleen naar school kon. Dus ik werd wel altijd gebracht en gehaald. En buiten spelen doe je wel in de wijk. Maar je gaat natuurlijk niet te ver, tot een bepaalde grens. Dat weet ik nog wel. Maar voor de rest, ik ging daar naar school. Tot de 2e klas heb ik daar op school gezeten. Yeah. Het was een hele fijne schoolperiode wat ik heb meegekregen. En voor de rest, niks anders dan prettig. Oké. En welke wijk in Asmara woonde je? Weet je dat nog? Moet ik even goed zeggen. De ouders van mijn vader die woonden in Maitomanai. Eigenlijk meer in Bagaliano. Aan het begin van Maitomanai. En de ouders van mijn moeder die woonden in Tsatsarat. Ja, ze woonden eerst in Forto, maar ik heb dat deel in Forto niet bewust meegekregen. Toen ik wat ouder werd, waren ze verhuisd naar Tsatsarat. En dat weet ik wel, daar weet ik het meeste van, zeg maar. En op een gegeven moment was het de tijd dat je naar Nederland is uitkomen. Ja. Kan je nog precies herinneren hoe dat allemaal is gegaan in die periode? Ja, dat was een beetje een gekke periode, want ik wist niet beter als dat ik daar thuis hoorde. En ik had natuurlijk mijn vader en moeder, werd mij altijd gezegd, die wonen in Europa. Nou ja, het zij zo, maar als kind, wat je niet kent mis je niet, zeg ik altijd. Ik had nooit het gevoel gehad, ik mis mijn ouders, want ik zou zo graag bij ze willen zijn. Het was altijd, mijn ouders wonen in Europa, prima, en ik woon hier. Ja. En dat was zoals het was. Maar op een gegeven moment wordt dan gezegd, je gaat naar Europa, je gaat naar je ouders. En dan denk je, wel bijzonder. Maar aan de andere kant had ik ook zoiets van, eigenlijk wil ik helemaal niet weg. Want dit is mijn thuis. Waarom moet ik naar Europa omdat mijn ouders daar wonen? Waarom moet ik uit mijn vertrouwd gebied, uit mijn thuisland, moet ik gewoon weg? Dus dat was wel gek. En dan kom je in Nederland en dan heb je, aan de ene kant denk je, dit zijn mijn ouders, hier hoor ik, hier moet ik opgroeien. Maar aan de andere kant denk je, maar ik ben ook weggehaald van huis waar ik opgegroeid ben. En dat was ook een beetje gek. Ja. En dan heb je natuurlijk daarbij ook nog eens, je komt hier ergens in september en dan wordt het najaar en hele strenge winters nog toen in de jaren 80. Dus dat was weer een andere shock wat je krijgt. En plus, ik was daar altijd de jongste, vrij verwend. En dan kom je hier, ben je de oudste en dan heb je een jonge zusje. Dat was ook een hele vreemde ervaring. En dan krijg je een stukje verantwoordelijkheid. En je bent niet meer de jongste, niet meer verwend. En dat was wel even wennen in het begin. En je zei daar was je altijd de oudste. Waren er ook andere kinderen of was je echt gewoon de enige die dit bij je... Nee, ik had van mijn moeders kant, die had nog 3 oudere, of voor haar jongeren, maar voor mij oudere broers. Okay. Dus die waren tussen de leeftijd 16 en pak een beetje 8 of 9 zal die geweest zijn, de jongste. Ja. Met z'n drieën, dat waren dan mijn grote broers. En ik was altijd wel de jongste in huis. Ja. Aan mijn moeders kant. En bij mijn vaders kant waren er verder geen kinderen. Ik was het enigste kind daar. En weet je nog welke datum je misschien bent aangekomen? Kan je dat nog herinneren? Of ongeveer welke maand? Jij zei september? Ja, in september. Ik weet, in Nederland ben ik dat weet ik nog, want dat heb ik ergens teruggevonden, op 12 september gekomen. Ja. Maar voordat ik naar Nederland kwam, heb ik nog 2 weken in Italië gezeten. Okay. Dat was toen in de tijd dat mijn ouders die gingen naar Bologna. En mijn moeder die was toen in Bologna geweest. En daarna kwam ze naar Milaan. En ik ben vanuit Addis Ababa naar Milaan gevlogen. En daar heeft ze me opgehaald. Okay, en 12 september van welk jaar? 82. Oké, 82. Ja. En kan je nog iets herinneren van echt je aankomst in Nederland? Of dat weet ik nog heel goed. Ik kwam
Nou ja, je komt sowieso als je Europa binnenkwam, voor mij was het dan eerst Milaan. Ja. Nou, dan denk ik, ja, dit is het. Maar ik wist dat is nog niet mijn eindbestemming. Dan ben je in Europa. Dan weet ik alleen, mijn moeder haalt mij op. Maar mijn vader was daar toen niet. En mijn zusje was er wel. Maar dat gaat allemaal een beetje langs je heen. Ja. En dan weet je, je eindbestemming is Nederland. En dan kom je aan op Schiphol, 's avonds. En dan is alles verlicht. En dan denk je, oh ja, dit zal dan wel Europa zijn. Dan maakt zo'n indruk op je. Ja. Al dat verlichting en al die luxe en nieuw. En dan staat daar je vader je op te wachten en je moeder en je zusje. En dan denk ik, nou, dit is het dan. Nou zijn we compleet. Hier moest ik heen. Hier moest ik gaan wonen. Dit zal het wel zijn, denk je dan. Ja. Dus dat was best wel indrukwekkend. Ja, en dan kom je thuis en we woonden in een flat. Nou, ook zoiets geks dat je denkt, moet dat grote gebouw, wonen we daar? Welk huis is dan van ons? Weet je, dat soort dingen gaan er dan door je hoofd. Dus dat weet ik allemaal nog wel. En in wat voor soort huis zat je in Asmara, even om die vergelijking Ja, dat was gewoon een te vrijstaand, maken? wat je hier zou noemen, een vrijstaand huis. Oké, ja. En dan, Ja, en dan kom je hier in een, in de Bijlmermeer, in de grote, concrete flatgebouwen. En dan daar ergens in die flats, daar woon je dan. En nou ja, je kwam in Nederland. Hoe kwam je leven op gang op een gegeven moment? Ging je gelijk naar school of wat gebeurde er? Ja, ik ging vrij snel naar school, dat weet ik nog. Want september en de school waren begonnen natuurlijk. En ik was 7 jaar. En ze hadden toen voor mij besloten om gewoon naar de eerste klas te gaan. Toen, nu groep 3, dat was toen de eerste klas. Dus dan kon ik gelijk met alle kinderen beginnen met lezen en schrijven. Want dat is ook wat je gewoon leert in de eerste klas. Ja. En ik kreeg wel op school extra begeleiding voor de taal. Ook een aparte juf had ik daarvoor. Ja. Dus de taal, dat heb ik wel vrij snel kunnen oppakken. Maar qua rekenen en dergelijke, omdat ik eigenlijk in Eritrea over was naar de 3e klas, liep ik een klein beetje voor. Okay. Dus dat was wel een soort van prettig voor mij ook. Yeah. Dat je niet met alles een soort van erachteraan liep. Maar je had wel iets waar je goed in was. Mm-hmm. En daarentegen had je dan die taallessen waar je gewoon extra hulp bij nodig had. Dus dat heb ik wel altijd heel prettig gevonden. Dat je niet met alles een beetje erachteraan moest hobbelen. Oké, en hoe lang denk je dat het ongeveer heeft geduurd voordat je echt dus ook die taalachterstand hebt ingehaald? Nou, heb je enig idee? Gevoelsmatig een jaar, niet eens een jaar. Okay, dus want je pakt het zo snel op als kind zijn. Dat gaat zo snel. Ja. En even terug naar Eritrea. Heb je daar bijvoorbeeld bepaalde vriendjes of vriendinnetjes gehad waar je misschien nog bepaalde herinneringen aan hebt overgehouden? Of hoe zag je vriendenkring daar? Ja, nou ja, vrienden, vriendinnen zou ik niet zozeer zeggen. Het waren dan eerder of de buren en anders nichtjes en neefjes. Okay, want dat weet ik nog wel heel goed. Veel contacten met nichtjes en neefjes. En dat waren ook een beetje mijn leeftijdsgenoten. Mm-hmm. Dus daar heb ik natuurlijk wel, los van het feit dat je gewoon familie van elkaar bent en dan ook nog eens je familiebanden behoudt, ook in het buitenland. Yeah. Maar ook gewoon een soort van vriendschap wat je dan had. En dat is ook wel een soort van doorgezet. Okay. Maar verder qua vriendjes en vriendinnetjes, nee, ik was zo jong. Ik kan niet zeggen van dat was nog een vriendinnetje uit Eritrea, dat heb ik niet. Dus het waren meer de familiebanden? Het waren meer de familiebanden en eventueel buren. En die kom je dan wel eens later hier tegen. En dan zeggen ze van, oh ja, maar wij waren buren, weet je nog? En dan heel vaag denk je, ja, jij zou dan wel dat ene kind zijn geweest waar ik mee speelde. Ja. Maar ik kan niet zeggen van, oh ja, jou herken ik nog wel, want wij waren vriendinnen of zo. Dat weet ik allemaal niet meer. En toen je hier zo dus in groep 3 begon, zijn er van die tijd nog, hoe begon je vriendenkring toen zeg maar uit te zien? Ja, dan leer je natuurlijk allemaal nieuwe kinderen kennen en dan moet je snel contacten leggen en dan heb je en de taalbarrière en gewoon heel die cultuur dat het anders eraan toe gaat. Maar ik moet zeggen, het viel me heel erg mee. Ik kon heel snel, had ik een klik met bepaalde kinderen en ik vond het helemaal niet moeilijk of lastig, ondanks dat je de taal niet spreekt, om vriendinnetjes te maken. Mm-hmm. Ik kan me dat helemaal niet herinneren als een moeilijke tijd. Het ging vrij makkelijk. Ik speelde altijd buiten na school. Yeah. Dus en in die flats als je daar over de galerijen loopt, alle buren waren gelijk vriendjes en vriendinnetjes. Dus dat was allemaal, dat ging allemaal heel makkelijk. Uh-huh. En vrienden van toen, sommigen we zijn op een gegeven moment geswitcht van lagere school. Yeah. Sommigen heb je tot aan het einde meegemaakt en die woonden dan bij ons in de buurt. Dus daar heb je nog wel een soort van contact mee. Of als ik naar mijn vader ga, dan zie ik ze nog wel eens daar. Yeah. Maar voor de rest, ik heb niet echt nog contact. Nou, toevallig, een paar weken geleden sprak een meisje mij aan in een winkelcentrum. Ze zegt, jij bent toch Marta? Ik zeg, ja, en jij bent? En die herkende mij. En die heeft inderdaad de eerste 2 jaar heeft ze bij mij op de lagere school gezeten.
Nou echt, dan heb ik het over 1982, 1983. Dus dat was wel leuk dat je dan zo herkend wordt. En dan gaat het ook wel een beetje dagen, maar ik had daar zelf er niet uitgehaald, zeg maar. Oké. Dus je hebt dus de basisschool afgerond. Wat ben je daarna gaan doen? Ja, daarna na de basisschool. Ik ben in groep 7. Ja, groep 7 ben ik toen geswitcht. Toen hadden mijn ouders zoiets van, de Bijlmer, dat hebben we nou wel gezien. Maar misschien moeten jullie toch naar meer wat ze noemen een witte school. Toen hebben ze ons in Oudekerk op school gezet. Nou, dat is hartstikke wit. Mijn zusje en ik waren de enige buitenlanders. En dan uit Amsterdam. Dus dat was wel heel apart. En daar 2 jaar op school gezeten. En daarna ben ik naar de middelbare school gegaan. Heb ik de HAVO gedaan in Amsterdam-Zuid. Op het Sint-Nicolaas Lyceum. En na de HAVO ben ik MTS Mode en Kleding gaan doen. Oké, en die opleiding heb je ook? Ja, die heb ik afgerond en daar heb ik 15 jaar eigenlijk in de modebranche gezeten. Het zij als stoffeninkoop of productiekant of de designkant, het stukje ontwerp heb ik ook daarna gedaan. En even terug naar dat van de zwarte naar witte school is misschien wel interessant. Ja. Hoe heb je dat zelf ervaren en wat vond je zeg maar, van die tijd dat je op die school in de Bijlmer was het hè? Ja. Zat en dan die switch maken? Nou, in het begin was ik daar natuurlijk helemaal niet blij mee, want ik ging weg waar ik het prettig had en mijn vriendinnetjes had. En ik moest met de bus Amsterdam uit naar een of andere dorp verderop. Moest ik naar zo'n hartstikke witte school. En dat vond ik best wel eng. En ik begreep niet waarom mijn ouders dat deden. Maar ik moet zeggen, achteraf, en ik heb het wel vaker gezegd, dat is gewoon de beste beslissing wat ze ooit voor ons gedaan hebben. Want als ik kijk wat er van mijn vriendinnetjes die daar nog wonen, wat die allemaal voor opleidingen hebben gedaan en waar die allemaal een beetje terecht zijn gekomen, dan denk ik dat ze niet dezelfde kans hebben gehad als dat ik op die school in Oudekerk. Want je komt in een hele andere omgeving. Het leerniveau was ook een stuk pittiger. Ja. En dat verbreedt toch je kansen. Ik denk als ik niet in Oudekerk op school had gezeten, was ik ook nooit op het Sint-Nicolaas Lyceum in Amsterdam-Zuid terechtgekomen. Dat is gewoon een gevolg van. Ja. En dat verbreedt toch wel je kansen op je opleiding en je toekomst en wat je wil en kan gaan doen. Kan je iets vertellen over, je zegt van hoe mijn andere vriendinnetjes terecht zijn gekomen? Hoe zijn die? Nou ja, de meeste zijn in Amsterdam gebleven. Ja. De meeste zijn naar de middelbare scholen in Amsterdam-Zuidoost gegaan. Ja. Nou ja, heel veel vriendinnen heb ik ook heel vaak jong moeder zien worden. Dus dat ik dacht van, goh, ik heb met jou in de klas gezeten. Je loopt nu al in de kinderwagen. Terwijl ik nog mijn MTS-opleiding deed, bij wijze van. Dat soort dingen. Dan denk ik, ja, weet je, het heeft toch andere kansen als je daar was gebleven als dat je naar Oudekerk bent gegaan. Dat besef ik wel. Oké. En we hebben het niet, tenminste we hebben het over je gezin gehad, maar was er een bepaalde, bijvoorbeeld religie in je gezin? En bepaalde normen en waarden waarvan jij denkt van nou dit was echt bepalend voor hoe ik ben opgevoed of... Van huis uit zijn we Rooms-Katholiek en wij gingen elke zondag naar de kerk. Dat is één ding, dat hebben mijn ouders er ook gewoon echt ingehouden. We gingen echt elke zondag naar de kerk. We hebben eerst communie gedaan, het heilige vormsel, alles wat erbij hoort, zeg maar. Ja. En op een gegeven moment hebben ze het wel een soort van losgelaten. Dan was het wel de keuze aan ons van of dat we naar de kerk gingen of niet. Ja. En ik moet zeggen, het is eigenlijk verwaterd sinds ik op mezelf ben gaan wonen. Daarna was het niet meer zondags naar de kerk, maar... de normen en waarden wat je meegekregen hebt, heb ik wel heel sterk meegenomen. Maar het is niet meer dat ik echt zo strikt naar de kerk ga. Ik ben geen kerkganger, zeg maar. Dus dat is een beetje wat de rol van religie heeft gespeeld. Oké, maar dan heb je het over de normen en waarden van religie. Maar behalve naast de religie, zeg maar. Ja. Hoe kan ik het zeggen? Wat heb je bijvoorbeeld echt meegekregen dat jij ook denkt van nou dit wil ik bijvoorbeeld aan mijn kinderen meegeven? Is er iets specifieks wat in jouw gezin speelde? Ja, ook met school, met opleiding, hard werken. Okay. Altijd hard werken en je huiswerk doen. En af en toe heb ik een strijd met mijn oudste dochter dat ze de huiswerk moet maken. Dat ze zegt, mam, het is voor vrijdag en het is vandaag maandag. Nee, het maakt niet uit, je maakt het vandaag en morgen kunnen we wat anders doen. Ja. Dat is wel iets wat ik heel erg van mijn vader heb meegekregen. Als je huiswerk pas voor vrijdag is, wacht niet tot donderdag. Maak het maandag en dan kun je zien wat je dinsdag en woensdag en donderdag nog andere dingen erbij kan doen. Ja. Dat is iets, dat doe je dan toch weer, bewust of onbewust, neem je dat mee naar je eigen kinderen toe. En altijd erop hameren dat je gewoon je best moet doen en heel hard moet werken. Als je heel hard werkt, en dat zeg ik ook qua cijfers, als je heel hard je best hebt gedaan en je haalt een 7, is mama meer blij als dat je niks doet en je haalt een 9.
Ja. Het gaat erom dat je hard werkt en je best doet. En dat is ook iets wat ik heel erg vanuit huis heb meegekregen. Oké. En over je kinderen trouwens, daar hebben we het nog niet over gehad. Je hebt 3 kinderen, zei je? Ja. Hoe oud zijn ze? Hoe heten ze? Milou is de oudste, die is afgelopen oktober 10 geworden. Ja. En dan hebben we Nathalie, die is 7. Die wordt in april 8. En David, de kleintje, die wordt binnenkort 1. Oké, dus een jong Een jong kindje, ja. Ja. En over de Bijlmer, in de tijd dat je daar opgroeide, waren er bepaalde plekken waar je echt graag kwam? Waarvan je denkt van nou, dit is wel echt iets in de stad waar ik graag kwam en waar je misschien nog steeds naartoe gaat? Of ook Amsterdam in zijn geheel bijvoorbeeld? Ja, sowieso het centrum natuurlijk, de Dam en de Kalverstraat. Dat zijn wel dingen, of het Leidseplein. Ja. Ook vanuit mijn jeugd, dat we bijvoorbeeld zondagsmiddags met mijn vader dan de stad ingingen en dan mochten we eten bij McDonald's. Nou, dat is wel iets, dat is gewoon een ritueel, weet je. Dus als ik op het Leidseplein kom, dan denk ik altijd, oh ja, zondagmiddag met mijn vader naar de McDonald's. Dus dat soort dingen. Dat is wat je een beetje bijblijft qua Amsterdam. Ja. En voor de rest in de Bijlmer, ja, het winkelcentrum daar heb ik bijvoorbeeld mijn eerste baantje in een bloemenwinkel. Het is toch wel weer leuk dat die bloemenwinkel, die is er nog steeds. En als ik dan in het winkelcentrum ben, dan is het toch altijd even kijken van, oh ja, hij is er nog. Weet je, dat soort dingen, dat is altijd wel weer leuk om even terug te zien. Okay. En hoe ging je op een gegeven moment, hoe ben je de stad gaan ontdekken, zeg maar, toen je in Amsterdam woonde? Ik neem aan dat op een gegeven moment was er een bepaalde leeftijd dat je zelf erop uit ging trekken. Ja, dat kwam eigenlijk een beetje dat ik naar de middelbare school ging. Want de lagere school, het laatste stukje zat ik dan in Oudekerk. En vanuit Oudekerk ging ik eigenlijk met mijn vriendinnen meer richting Amstelveen. Ja. Want die mochten wel allemaal naar Amstelveen en Amsterdam was dan net even te ver. Dus ik ging altijd mee naar Amstelveen. Maar echt Amsterdam ontdekken deed ik pas vanaf de middelbare school dat ik in de brugklas zat. Ik zat in Amsterdam-Zuid op school en dan is de link naar het centrum is heel makkelijk gelegd. En dan kom je makkelijker in het centrum. Oké, en hoe zou je jezelf sowieso beschrijven en hoe zie je jezelf? Denk je van nou, ik ben een Amsterdammer, ik ben Eritreër, ik ben een beetje van beide. Hoe zou je jezelf omschrijven? Ja, ik ben een beetje van beide. Ja. En binnen het Nederlandse voel ik dan het meest een Amsterdammer. Okay. Want ik zeg ook altijd, als de kinderen straks groot zijn, zou ik echt niet in Uithoorn willen blijven. Ik zou nu met kinderen niet naar Amsterdam willen gaan. Want ik vind het, zoals ik het nu hier heb, vind ik gewoon veel te prettig. Het is gewoon echt een heel vriendelijk, kindvriendelijk dorpje waar ik woon. Ja. Maar zodra de kinderen ouder zijn en uit huis zijn, zou ik echt niet in Uithoorn willen blijven. Dan wil ik echt terug naar Amsterdam. En waarom zou je niet in Uithoorn willen blijven? Het is heel fijn voor jonge gezinnen, maar als ouderen is het, nee, dan heb je het wel gezien, dan ben je wel klaar in Uithoorn en dan is het gewoon klaar. In Amsterdam word je veel actiever. Ik zie het ook heel erg aan mijn moeder. Er is gewoon zoveel meer te ondernemen in Amsterdam als in Uithoorn. Dus ik ben gewoon een stadsmens. Ik ben ook in Uithoorn komen wonen alleen maar omdat ik een auto had en ik werkte in Leiden. Yeah. En dan vond ik het prima als ik mijn slaapplaatsje in Uithoorn had. Anders was ik nooit naar Uithoorn gekomen. Had ik hier echt niet willen wonen. Maar ja, eenmaal hier en dan met de kinderen erbij. En dan denk ik, het is wel prima zo. Uiteindelijk werkt het allemaal wel goed, komt het wel goed uit. Wanneer ben je eigenlijk in Uithoorn komen wonen precies? Ik ben, even kijken. We wonen nu 9 jaar in dit huis en daarvoor heb ik 3 jaar in een appartement gewoond. Dus 12 jaar geleden. Oké, en dat was vanwege je werk? Ja, ik woonde in Amsterdam 3 hoog achter, echt letterlijk 3 hoog achter. Een heel leuk appartementje, maar vrij klein. Ja. En mijn oom die woonde hier in Uithoorn en die had een heel leuk ruim appartement, vrij nieuw. En die wilde naar Amsterdam en ik wilde ruimer. En dat maakte mij niet uit, Uithoorn of Amsterdam. Ja. Dus zodoende hebben we woningruil gedaan en hij is gewoon lekker naar Amsterdam gegaan en ik heb hier gewoon een hele mooie appartement ervoor kunnen krijgen. Dus dat was een goede deal. Ja, was een goede ruil. Ja. En stel dat je naar Amsterdam zou terugverhuizen in de toekomst, weet je welke stadsdeel je naartoe zou willen of welke wijk? Ja, Amsterdam-West. Ik denk Amsterdam-West. Ik zou niet zozeer terug naar de Bijlmer willen. Ja. Weet je, tegen die tijd weet je ook natuurlijk niet hoe de Bijlmer nu is ook niet meer de Bijlmer waar ik in opgegroeid ben. Dus ik weet niet hoe de Bijlmer dan ook tegen die tijd eruit zal zien. Ja. Maar Amsterdam-West heb ik 3 jaar gewoond en dat vind ik gewoon zo'n leuke buurt. En mijn moeder woont nu in Amsterdam-West. En als ik dat zo iedere keer weer vergelijk, dan denk ik, als ik ergens in Amsterdam zou willen, dan is het wel Amsterdam-West. Dan ben je redelijk dicht bij het centrum. Je hebt niet de drukte, maar je hebt dat hele culturele van Amsterdam-West, dat trekt me wel.
Okay, en kan je uitleggen wat het is dat je precies trekt? Je zegt cultuur, maar ja, heel veel cultuur. Je hebt heel veel Marokkanen, Turken, Surinamers, Antillianen. Er woont echt van alles in Amsterdam-West. Ja. Terwijl je in de Bijlmer overheerst de ene bevolking. In Amsterdam-Oost overheerst weer een andere bevolking. En dat vind ik in Amsterdam-West niet. En ook het gedeelte waar ik dan woonde, Boslommer, het is toch redelijk nieuw en hip aan het worden. Ja. En nou ja, nogmaals, ik wil niet zeggen dat het ook nog steeds zo is tegen de tijd dat ik richting Amsterdam ga. Misschien is het ook niks meer. Ja. Maar zoals het er nu voor staat, dan denk ik, ja, als ik in Amsterdam zou willen wonen, dan zou ik toch wel hier terug willen komen. Oké, duidelijk. Ik zit te spieken op mijn briefje, dus ik wil weer even teruggaan naar de periode toen je vertrok. Ja. Toen je uit Eritrea wegging, had je bepaalde fantasieën, zeg maar, van bij je vertrek van hoe het misschien in Europa zou zijn, of bepaalde ideeën die nog bij je opkomen? Nee, totaal niet. Ik weet nog dat ik iedereen om me heen zei van, oh, dat is wel zielig, jouw ouders zijn in Europa en jij bent hier. Ja. En ik had altijd al zoiets van, ik ben helemaal niet zielig, ik weet niet meer dan dit. Mijn ouders, ja, dat zijn 2 mensen, het zijn mijn ouders, maar verder heb ik daar niks mee. Weet je, ik was zo jong toen ze weggingen, dat ik helemaal niet kan zeggen van ja, ik ben heel zielig, want ik mis ze. Dat kon ik helemaal niet zeggen. Ik had ook helemaal niet het beeld van, oh, maar als ik naar Europa ga, daar waar mijn ouders wonen, nou, dan krijg ik het zoveel mooier of beter. Dat idee had ik helemaal niet. Dus ik had ook echt totaal geen verwachtingen van wat het zal zijn of hoe het er al uit zou zien. Ik denk, nou ja, moet ik gaan? Nou, dan moet ik gaan. Je bent braaf, je luistert en als er gezegd wordt van daar heb je het veel beter. Ja. Het zij zo, dan ga je maar. Maar zelf had ik totaal geen verwachtingen. Oké. Dus ook niet een bepaalde indruk toen je Nederland inkwam, behalve dat het koud was? Ja, het was heel koud en dat ik dacht van, nou ja, dit zal Europa dan wel zijn. Het is wel heel erg verlicht en weet je, kom je op Schiphol aan en alles is super verlicht. En dan rij je langs Alsmeer al die bloemkassen, dat weet ik nog. Dat is één grote lichtfestijn. En denk, nou, zo zal Europa er wel uitzien. Misschien hebben ze wel gelijk. Moet ik beter hier gaan wonen als in Eritrea. Maar het ging allemaal een beetje langs me heen en ik had zoiets van, nou, het had voor mij allemaal niet gehoeven. Ik had het idee dat anderen daar meer behoefte aan hadden dat ik naar Europa ging als dat ik er zelf behoefte aan had. Mm-hmm. En je zei, nou ja, op een gegeven moment zat je dus op de middelbare school, je had vriendinnen die in Amstelveen uit mochten. Ja. Hoe zag je vriendenkring er verder uit? Had je veel al contact met mensen op school of had je ook een bepaalde link toch wel met de Eritrese gemeenschap? Ja, ik had absoluut link met de Eritrese gemeenschap, want wij gingen van jongs af aan naar al die vergaderingen en bijeenkomsten waar mijn ouders kwamen. Dus daar leer je ook kinderen kennen en daar bouw je ook een soort van vriendschap op. En dan had je altijd je Eritrese vrienden die je regelmatig bij feestjes en bijeenkomsten en dat soort dingen tegenkwam. Ja. En naarmate je ouder wordt, je blijft ze tegenkomen, maar ook op dingen waar je gewoon zelfstandig naartoe gaat. En dan kwamen zij ook zelfstandig en dan heb je toch je vriendenkring. Maar daarnaast had ik natuurlijk ook gewoon mijn vrienden van school en vriendinnetjes van school. Ja. En dat liep gewoon parallel met elkaar, het is altijd gewoon goed gegaan. Maar nooit heeft het elkaar gekruist, zeg maar. Ik had altijd mijn Eritrese vrienden, waar ik het gewoon ontzettend leuk mee had. Maar ik had ook mijn schoolvriendinnen, waar ik het gewoon heel goed mee had. Oké, en hoe kwam je zegt bepaalde activiteiten die plaatsvonden? Was dat toen je ouder was of was het vanaf jongs af aan al dat je ouders misschien bewust jou in contact brachten met die gemeenschap? Hoe ging dat precies? Ja, ik zou meer zeggen bewust als onbewust. Zij komen natuurlijk op bijeenkomsten en jij gaat mee. En die andere ouders nemen hun kinderen mee. Ja. En dan als er weer een bijeenkomst is, dan ging je automatisch mee, want je wist dat jouw vriendinnetjes dan ook meekwamen. Was het zo dat het alleen maar ouders onder elkaar was, dan wilde je al niet meer. Ja. Maar omdat al die kinderen meekwamen, had je zoiets van, nou, waar gaan we mee? Want wij spelen wel, die ouders die doen maar wij spelen wel. En zo ook met feesten en zo. En dan word je toch ouder en dan spreek je ook gewoon met elkaar af. Of dan ga je naar feesten waar misschien je ouders niet naartoe gaan. Of dan heb je bijeenkomsten waar je ouders niet naartoe gaan, maar waar je wel zelf bewust voor kiest om met je Eritrese vrienden om toch daar naartoe te gaan. En zo groei je toch met elkaar mee door de jaren heen. Ja. En hoe ziet je sociale kring er nu vandaag de dag zeg maar uit? Je vriendenkring, met wat voor soort mensen je omgaat? Ja, voornamelijk gezinnen en moeders. dat is allemaal heel anders. Ja, ik heb natuurlijk, je hebt nog wel contacten met vrienden. Dat zijn nog steeds je vrienden van vroeger. Ja. Maar de meesten hebben toch wel een eigen gezinnetje. En dan heb je hebt nog steeds contact, maar dat is anders. Nu, we hebben bijvoorbeeld ook op. Ja. En tegenwoordig is het zo dat onze kinderen vragen wanneer er weer ook op is.
wij hebben zoiets van, nou wij zien elkaar wel, de verjaardag of wat dan ook. Ja. Maar het is, voor de kinderen is het een grotere rol gaan spelen dan voor ons. Dus dat geeft je ook weer een soort van binding. Maar je hebt natuurlijk ook je vrienden van vroeger, waar je, nou ja, social media en Facebook, dat je denkt van, oh, van vroeger, wat leuk. Nou, dan ga ik ook eens contact mee zoeken. Weet je, dat soort vrienden heb je ook. Je hebt toch altijd een soort van band, toch een klik, ondanks dat je elkaar misschien jaren niet ziet. En als het even een chat is, dan heb je weer gezellig een babbeltje. En dan denk je, ja, weet je wel, dat was toch wel een hele fijne tijd geweest. Ja. Je vertelde over Okom. Kan je misschien vertellen wat dat is? Ja, het is begonnen bij ons. En de moeder van een van onze vrienden die was hier. En die zag dat we met een redelijke vriendenkring regelmatig bij elkaar kwamen. Ja. En toen zegt ze op een gegeven moment, ja, jullie moeten eigenlijk ook op beginnen. Want dan heb je een soort van verplichting dat je elkaar iedere keer ziet. Ja. Zo is het bij ons begonnen. En in het begin was het dan natuurlijk ook op met geld inleggen. We legden dan geld in een potje en om de zoveel tijd kreeg je iemand een pot. En dan ging je er wat leuks mee doen. Ja. Maar dat potje dat is een beetje verwaterd. Daar zijn we een paar keer van hebben we gespaard. Zijn we op vakantie geweest met z'n allen. Dus dat heeft wel een aantal jaar geduurd. Maar op een gegeven moment is het potje verwaterd. En we hebben het gewoon gelaten voor wat het is. Maar ons Okom die bestaat nog wel. Mm-hmm. En wat ik al zei, de kinderen die hebben een soort van overgenomen. Dat ze gewoon een appje sturen van wanneer is, bij wie is weer de volgende Okom. Ja. Dus dat is wel heel leuk om te zien dat het overgeslagen is op die kinderen. Maar onze band, moet ik zeggen, is daardoor wel sterker geworden. Je blijft toch altijd elkaar zien. Mm-hmm. Ook al heb je verjaardag en dergelijke van die kinderen, maar die Okom, dat is toch iets wat er altijd gewoon naast blijft lopen. En uit hoeveel mensen bestaat de groep? En gaan jullie echt elke keer weer bij iemand anders thuis? Of hoe is het is een beetje, het wisselt. Je hebt ik geloof zo pakkenweg een stuk of 8, 9, gewoon de vaste kern. En daarnaast hebben we altijd wel mensen die erbij kwamen en dan weer uitstapten. Ja. Dus die wisseling heb je altijd wel gehad. Maar nu zijn het voornamelijk gezinnetjes. En een aantal vrienden eromheen. Ja, inmiddels ook bijna familie. Maar dat is gewoon echt een vaste klik geworden. En dan roleert het wel. De ene keer is het bij ons thuis. En dan de volgende keer is het weer bij iemand anders thuis. Ja. En dan proberen we wel echt een lunch en een middag eraan te plakken. Of avondeten en een lange avond. Dus het moet wel even iets meer als even snel eten en weg. Het moet wel iets meer. We blijven wel even wat langer hangen. En alle kinderen komen mee, zei je? Hoeveel kinderen zijn er? Ja, nou ja, gemiddeld, wij zijn de enige met 3 en de rest is allemaal 2 per gezin. Dus we hebben 6 of 8 kindjes. Oké, dus een grote groep. Ja, dat zijn alleen de kinderen. En dan heb je daarnaast ook nog eens zonnekinderen, de singles. Dus dat tikt wel aan. Okay. En je zei dat je op een gegeven moment was gaan werken naar je MTS. Ja. 14 jaar zei je, geloof ik? Ja, ik geloof pakkenweg 14 jaar heb ik in de confectie gezeten. En wat ben je daarna weer gaan doen? Nou, die confectie, dat is dat ligt nog steeds wel een beetje mijn passie hoor. Maar het is een moeilijke wereld. De ene keer gaat het heel goed en de andere keer gaat het heel slecht. Dus op een gegeven moment was ik er een beetje klaar mee. Ik zoiets, het is nu klaar met die confectie. Ik laat het gewoon voor wat het is. En sinds 3 jaar hebben we nu een scooterzaak. Okay. Samen met John. En daar ben ik begonnen gewoon in de winkel en administratie te doen. En dat doe ik nu een heel klein beetje nog op de achtergrond. Maar voornamelijk hebben we een partner daarin, Filimon. En die heeft het eigenlijk volledig op zich genomen. Met sowieso John op de achtergrond. En ik voor de administratie af en toe daar waar nodig is. Ja. En waar zit die? Hier in Uithoren. Okay. En hoe is dat zo gekomen dat je besloot om dat te gaan doen? Ja, het is eigenlijk een beetje een uit de hand gelopen hobby van John geweest. Hij is begonnen met vrienden van hem. Die hadden hier een scooterzaak. En daar is hij een beetje bij binnengerold. Ja. Scooters geïmporteerd en gekeken hoe dat ging met de verkoop en dergelijke. Nou, dat ging redelijk goed. En die jongens die wilden op een gegeven moment groter. Die zijn gaan verhuizen van Uithoren naar Amsterdam. En John die had zoiets van, joh, je bent hier in Uithoren begonnen, je hebt hier je klantenkring, die laat je natuurlijk niet gewoon liggen en je gaat gewoon volledig in Amsterdam zitten. Mm-hmm. Dus toen had hij bedacht, nou als we hier nou even een pandje zoeken en kijken hoe ver we kunnen komen. Yeah. En dan gewoon even de klanten die hier al opgebouwd zijn, dat je die oppakt en dan eventueel uitbreidt. Mm-hmm. En zo hebben we hier een pand gevonden en zijn we hier gewoon een eigen toko begonnen. En ik moet zeggen, het gaat redelijk goed. Het loopt goed. Ja, het loopt goed, ja. Oké, en je woont nu in Uithoorn. Misschien kan je me ook iets vertellen over Uithoorn zelf, zoals we het net over Amsterdam hebben gehad. Ja. Zijn er ook weer bepaalde plekken waar je hier graag komt?
Ja, Uithoorn is vrij klein. Niet heel klein, het echt heel pittoresk dorpje is. Want daarvoor vind ik het vrij stads. Ja. Maar ik vind Uithoorn een hele fijne dorp. Omdat het zijn vrij nuchtere mensen. Er komen heel veel mensen ook vanuit de stad hier wonen. Dus je hebt wel een beetje die stadsmentaliteit heb je. Maar je hebt ook dat hele knusse dorpse. Van echt geboren en getogen Uithoornaren heb je ook. Dus die mix vind ik gewoon heel fijn. En gewoon dat de kinderen hier heel makkelijk zelf naar school kunnen. Het is wel een stukje fietsen. Maar ik durf het nu best aan dat Milou gewoon zelf op de fiets naar school gaat. Mm-hmm. Ik moet in Amsterdam er niet aan denken om mijn kind te laten fietsen. Het is wat je gewend bent hoor. Maar bij dat idee denk ik, ja, dan zit ik wel goed in Uithoorn. Het is heel knus. Ze kunnen bij vriendinnetjes spelen. We wonen hier best wel ruim met rijtjeshuis, tuin, voortuin, achter. Ja. En je hebt gewoon heel erg de ruimte. En dat vind ik wel heel fijn voor die kinderen. En hoe is je contact zeg maar, met de buurtbewoners? Zijn jullie vrij veel bij elkaar betrokken? Of hoe, nou, valt wel mee. Redelijk goede contact hoor. Wel, ja, met de ene buur heb je iets meer dan met de andere buur. Ja. Maar over het algemeen gaat het gewoon, goedemorgen, goedemiddag. Dat gaat wel met alle buren. Ja. En bij de ene loop je wat vaker naar binnen als bij de andere. Maar het is ook, de buurvrouw aan de overkant, die heeft 2 kinderen. Die zitten bij mijn kinderen op school, zelfs dezelfde klas. Dan heb je toch iets meer mee. En de buurvrouw verderop ook. Dus dat heb je ook wel heel snel. Er zitten kinderen uit deze straat zitten bij mijn kinderen op school. Dus dat geeft je al iets meer band. En voor de rest, ik ben zelf heel makkelijk. Ik praat met alles en iedereen rechts en links. Dus ik heb mijn draai wel gevonden hier in Uithoorn. Ja, en was het in Amsterdam ook zo dat je gewoon contact had met buren? Of wat kan je daar? Nee, dat was in Amsterdam veel minder. Hooguit de buurman die direct onder mij woonde, maar voor de rest... Nee, dat was ook toen bij mijn ouders was het ook de buurvrouw beneden. Direct beneden hadden we contact mee, maar voor de rest de buren boven bijvoorbeeld niet. Mm-hmm. Dus dat is heel anders. En hier in Uithoorn, het is... Je kent elkaar en je ziet elkaar ook veel vaker. Je ziet elkaar bij het brengen naar school van de kinderen. En vervolgens zie je elkaar bij het boodschappen doen. Weet je, zo kun je elkaar 3-4 keer op een dag tegenkomen. Dus dan heb je ook veel sneller die contacten en die link. Waar denk je precies dat verschil in ligt met Amsterdam? Behalve dat je zegt van hier kom je elkaar vaak tegen. Waarom denk je dat het minder was, dat contact gewoon minder was met buren in Amsterdam? Weet je dat? Of heb je daar zelf ideeën bij? Ja, dat is een goede vraag. Nee, ik zou het eigenlijk niet zo goed weten. Misschien dat de mensen daar wat geslotener, wat meer afstandelijker zijn dan hier. Ja. Hier staan ze heel makkelijk een praatje met je te maken. In Amsterdam doen ze dat niet. Als je met je buren gewoon een contact hebt van goedemorgen, goedemiddag, dan heb je al redelijk goed contact met je buren in Amsterdam. Mm-hmm. Terwijl dat hier het minimale is. Ja. En hier maak je gewoon heel snel een praatje. En misschien het feit dat je elkaar vaker tegenkomt, ik weet het niet. Misschien dat meer ijsbrekend is en een gesprek op gang komen. Mm-hmm. En dat heb je misschien minder in Amsterdam. Tenminste, dat is mijn ervaring. Maar dat is ook, ik heb eerst bij mijn ouders gewoond. En dan heb je contact met vriendjes en vriendinnetjes. Ja. En dan later op mezelf. Ja, dat was minder. Oké. Ik moet even goed nadenken hoor. Kan je misschien, wat zijn bepaalde sleutelmomenten in jouw leven geweest? Of bepaalde gebeurtenissen die voor jou belangrijk of bepalend zijn geweest? Een ervan is dan toch wel dat ik naar Nederland kwam. Ja. dat was al 1. En daarna denk ik toch het feit dat mijn ouders ons naar Oudekerk op school deden. Ja. Ik was in het begin heel boos op mijn ouders, maar daarna, ik zeg nog steeds, een van de beste beslissingen wat ze ooit genomen hebben voor ons. Mm-hmm. Toch echt de switch van je school, zeg maar, je middelbare school, de keuze die je maakt en de volgopleiding die je maakt. Daarna denk ik ook wel dat het feit dat ik in Uithoorn kwam wonen. Ja. En hier mijn gezinnetje ben gaan opstichten. Dus dat zijn dan toch wel een beetje de rode draad in mijn leven. En je had het over John, hè? Wie is John? John. Daar hebben we het nog niet over gehad. John, dat is mijn partner. Komt ook uit Eritrea. Die heb ik leren kennen toen ik 21 was met het uitgaansleven in Rotterdam en Breda. Hij woonde toen de tijd in Breda. Ja. En die studeerde in Utrecht. En ik studeerde dan in Amsterdam. En dan ga je toch vaker met elkaar uit. En ik woonde op mezelf en hij kwam stage lopen in Amsterdam. En zo zijn we toch meer naar elkaar toegegroeid. En toen hadden we besloten om samen in Uithoorn te gaan wonen.
Oké. En je zegt, ik ken van het uitgaansleven. Weet je nog precies waar jullie elkaar ontmoet hadden? Kan je daar iets over vertellen? Ja, dat weet ik nog. Ik heb hem eigenlijk leren kennen via zijn broer. Ja. Die heb ik echt, ik weet niet precies waar, maar ergens met uitgaan in Rotterdam heb ik die leren kennen. Ja. En zijn broer, en zij hebben een zus die zat al in de mode. Die maakte zelf kleding en die wilde een modeshow geven. Ja. En zo kom je in gesprek en toen stelde zijn broer voor goh, mijn zus zit ook in de mode en die geeft een modeshow. Zou jij niet een show voor haar willen lopen? Zou je er niet bij willen helpen? Ik zeg, nou goed. En zo ben ik een keer meegegaan naar Breda en heb ik John leren kennen. Okay, in Breda? Ja, in Breda heb ik hem toen leren kennen. Ja. Okay, en kan je iets vertellen over die exacte ontmoeting van hem? Waar was dat, weet je nog? Nou, dat was weinig indrukwekkend hoor. Dat was gewoon bij hem thuis. Ik was meer onder de indruk van zijn zus die ook in de mode zat en zelf een show ging geven. Nou, dat vond ik echt helemaal fantastisch. Ik vond het heel leuk om haar daarbij te helpen. Dus daar was ik meer van onder de indruk. En daarna leer je John kennen en Sumret zijn zusje en de rest van de gezinsleden en zijn moeder natuurlijk. Ja. En nou, dan heb je toch wel vaker contact, want je komt vaker in Breda en dan ben je aan het helpen en dan ga je uit. En met zijn broer kon ik het altijd wel heel goed vinden. Die had dan allemaal feestjes en verjaardagspartijtjes. En dan kom je John steeds vaker tegen. En dan ga je een keer met een groepje een weekendje naar Duitsland, ga je een weekendje uit. En dan werd die band steeds sterker. Ja. Maar het was niet echt dat ik dacht van, oh wauw, de eerste indruk. Ik was meer onder de indruk van en zijn zus en die mode en de kleding. Ja. Dat vond ik allemaal veel spannender. Dus hoeveel jaar zijn jullie nu samen? Je zei vanaf je 21ste? Vanaf mijn 21ste. Nou, ik kende hem misschien een jaar of 2 jaar daarvoor heb ik hem leren kennen. Maar dat we echt een relatie kregen was vanaf mijn 21ste. Oké, en je zegt hij is je partner. Zijn jullie gewoon samenwonend? Ja, samenwonend. Nee, niet gehuwd, gewoon samenwonend. Oké. Zijn er bepaalde dingen waarvan je denkt, nou hier ben ik heel erg trots op? Kan van alles zijn. Ja, ik zou zeggen mijn kinderen. Okay. Ja, dat is dan toch wel een beetje het eerste. Ja, je kan daarnaast ook nog zeggen, ja, dat feit dat ik hier het huis heb en de zaak. En natuurlijk, dat zijn dingen waar je trots op bent. Maar mijn kinderen zijn toch wel het eerste wat in me opkomt. Oké, en je zei dus, je oom woont hier in Uithoorn. Ja. Hoe zit het met de wijdere familiekring? Dus ik weet nu dat je 1 oom hebt. Heb je nog andere familieleden die hier ook in Nederland wonen? Ja. Heel veel. Ja, vertel. Een heleboel. Een heleboel. Nou, mijn zusje die woont, mijn zusje die is inmiddels verhuisd naar Amerika. Ja. En verder heb ik hier mijn moeder wonen met mijn broertje. Die woont nog bij haar in huis. Ja. Mijn vader die is hertrouwd en die heeft een eigen gezinnetje. Die wonen in Engeland. Daar heb ik 2 jongere zusjes van. En die wonen dan in Engeland. Mijn vader is wel regelmatig in Nederland. Dus ik zie hem gelukkig wel vaak. En voor de rest heb ik hier in Nederland nog wonen 2 ooms. Dus 2 broertjes van mijn moeder. Ja. En die andere oom die is inmiddels verhuisd naar Londen. Dat is het meest dichtstbijzijnde familie, zeg maar. En daarnaast aan nichtjes, neefjes, verder achternichtjes, achterneefjes. Nou echt vrij veel familie. En je zei ook van de kant van John dat hij een broer en een zus Ja, heeft? en de kant van John, zijn moeder woont hier. En daarnaast heeft hij nog een broer die woont deels in Zwitserland en deels hier. Een broer in Duitsland en 2 zusjes hier in Nederland. En zijn ene zus heeft een gezinnetje met 2 jongetjes. Die woont in Amsterdam. En zijn andere zusje woont in Amstelveen. Een eigen woningje. En zijn broer in Duitsland heeft een gezin. Zijn broer in Zwitserland heeft een gezinnetje. Dus het, allemaal uitgebreid. Allemaal jonge gezinnen. Allemaal nichtjes en neefjes die allemaal leuk met elkaar opgroeien. Oké. Ik weet dat je vrij jong naar Nederland bent gekomen. Maar heb je het gevoel dat Nederland je toch heeft veranderd? Ja, vind ik wel. Vind ik wel. Ik ben ja, natuurlijk van huis uit krijg je altijd mee, je bent Eritrees en het gevoel hou je ook. En iedere keer met Eritrees onder elkaar, dan denk je, ja, ik ben Eritrees. Dat wordt iedere keer weer bevestigd. Maar aan de andere kant denk ik ben ook hartstikke Hollands. Want ik ben hier 32 jaar en hoe Hollands kun je dan zijn? Dus ik merk wel in heel veel dingen dat ik best wel veranderd ben. Ja, en kan je
vertellen waar bijvoorbeeld? Waar je precies in veranderd bent? Of kan je voorbeelden Ja, doen? je manier van handelen, je manier van denken, je doen en laten. Ook hoe je je kinderen opvoedt, hoe je met je kinderen omgaat. Ook hoe ik mijn kinderen opvoed, denk ik, ja, het is niet zoals mijn ouders mij hebben opgevoed. Tuurlijk, een heleboel dingen neem je mee. Ja. Maar in andere dingen denk ik, ja, dat zouden mijn ouders niet zo gedaan hebben. Maar die zijn nog echt van de generatie net uit Eritrea. En ik ben echt de generatie, ik voed mijn kind hier toch wel vrij Nederlands op. Ja. Met ook wel de invloeden van mijn Eritrese ouders. Ook de invloeden vanuit mijn jeugd. Maar wat denk jij dat de verschillen zijn qua opvoeden, hè? Wat onze ouders dus deden, Ja. die hier net kwamen, en wat jij nu anders doet? Ja. Ik denk dat ik met mijn kinderen meer in discussie ga. In de zin van, je laat ze kiezen wat ze willen. Wil je nu je huiswerk maken, dan kunnen we vanmiddag dat doen. Mm-hmm. Wil je het niet, dan doen we, weet je, dat soort discussies ga ik aan met mijn kinderen. Van ik laat ze wel vrij in hun keuze. Ja. Terwijl bij mijn ouders was het van, dit moet er gebeuren en dan gebeurt het ook. En je hoeft niet te vragen waarom. Mm-hmm. Want papa en mama, die ouders hebben het gezegd en dan moet het gebeuren. Ja. En dat is nu niet zo. Laatst zat ik ook met mijn dochter, vroeg ik, Milou, wil je dat opruimen? Zegt ze nee. Ik zeg, pardon? Je zegt, mam, ja, je zegt, wil je dat opruimen? Je stelt de vraag. Ja. Dan denk ik, oh ja, nee, dat moet ik niet zo doen. Dan moet ik doen zoals mijn moeder. Ik zeg, je ruimt het nu op. Maar dat zou niet snel in mij opkomen om te zeggen van, je doet dit en dat. Mm-hmm. Het gaat altijd meer van in de vraag van, doe het even, want, Ja. weet je. En dan is zij weer geheid om te zeggen van, nou ja, je vraagt het toch, mam. Dan kan ik toch gewoon nee zeggen. Ik zou het in mijn hoofd niet in mijn hoofd gehaald hebben om dat tegen mijn moeder te zeggen. Dus dat is wel iets waarvan je denkt van, dat is echt iets Nederlands. Ja, dat vind ik wel iets Nederlands. En dan betrap ik mezelf erop en denk, oh ja, mijn moeder deed het allemaal niet zo. Mijn moeder zei van, dit moet er gebeuren, punt uit. Dus stel je geen vragen, dan doe je het. Doe je het niet, ja, dan zijn er consequenties. Even bedenken hoor. Kan je misschien iets vertellen over bepaalde teleurstellingen die je bijvoorbeeld in je leven hebt gehad of meegemaakt? Teleurstellingen? Ja. Jeetje. Ja, tuurlijk, die heb je ook. Mm-hmm. Maar wat is nou een enorme teleurstelling? Ja, als ik een van de teleurstellingen, puur voor mezelf, dan denk ik had zo graag in die confectie, waar ik met zoveel passie mijn opleiding in heb gedaan, had ik veel langer en veel verder door willen trekken. En op een gegeven moment was het was zo'n zeepbel. Het ging in het ene moment heel goed en als het fout ging, ging het ook heel fout. Dan denk ik, ja, dat is wel jammer dat ik dat niet. Ik ging er met zoveel passie in en die passie is een soort van heel langzaam uitgestorven. Okay. Dat vind ik een van de teleurstellingen. Maar voor de rest, ja, natuurlijk heb je allerlei kleine teleurstellingen. Van, ja, jammer dat het niet zo loopt zoals ik het wil. Ja. Maar ook met het feit dat mijn ouders, die hadden bijvoorbeeld heel graag teruggewild naar Eritrea. Die hadden zichzelf daar helemaal gezetteld gezien. Maar ja, dingen lopen zoals ze lopen en het is gewoon niet gelukt. En dat vind ik wel een teleurstelling. Dat ik iedere keer mijn vader hier zie en dan weer moet aanhoren van, ja, als ik nou terug kon gaan of als ik nou terug was geweest, dan had ik dit en dat kunnen doen. Of was ik toen teruggegaan, dan had ik dat en dat allemaal kunnen bereiken. En dan denk ik, ja, dat vind ik wel jammer. Maar dat is meer jammer voor een ander, niet zozeer uit mijn eigen teleurstelling. Nee, want je had zelf nooit gedacht om terug te gaan, dat was weer meer een wens van je ouders? Of, Nou, ik had zelf ook die passie wel een tijdje gedeeld hoor. Toen ik aan mijn opleiding begon, had ik zoiets van, nou, ik ga hier mijn opleiding doen en dan wil ik terug naar Eritrea en dan wil ik het daar doortrekken. Ja. Ik heb het ook even geprobeerd om daar iets met de kleding en de mode te doen. Nou, dat bleek allemaal zo moeilijk en lastig dat ik dacht van, nou ja, je kan of dat doorzetten ten koste van een hele hoop dingen wat je hier hebt. Of je kan zeggen, ik heb het geprobeerd, maar het is niet gelopen zoals ik wil en ik heb het hier fijn en ik zet dit gewoon door. Mm-hmm. En daar heb ik uiteindelijk voor gekozen. Maar dat is ook wel een stukje teleurstelling dat ik dat ook niet daar heb kunnen proberen wat ik wilde. En kan je misschien vertellen wat je daar exact probeerde op te zetten? Nou, ik had heel graag, qua kleding had ik best vanuit hier, wat je hier heel veel ziet, hier wordt ontworpen en productie is uiteindelijk allemaal in het buitenland. Ja. En dat stukje productie had ik daar willen neerleggen. Mm-hmm. En dat heb ik geprobeerd. Ik ben wel in contact gekomen met diverse fabrikanten en gekeken van wat is hun capaciteit en wat zouden we voor elkaar kunnen betekenen. Ja. En dan uiteindelijk loopt het niet zoals ik wil. En het is deels misschien ook wel aan mij te wijten. Ik had ook iets meer erin kunnen steken. Mm-hmm. Maar wat ik al zei, dan was het weer ten koste gegaan van andere dingen wat ik hier had. En dat was mij meer waard. Dat ik dacht van, nou ja, tot hier en niet verder. Tot hier probeer ik het. En dan ga ik toch liever voor wat ik hier heb. Dat is prima zoals het is. Okay. En je hebt wel verteld dat je de opleiding deed. Wat was ook weer de exacte naam van de... MTS Mode en Kleding. Oké.
kun je precies vertellen wat dat bijvoorbeeld inhoudt en ook wat je daarna in die 14 jaar, wat voor soort werk deed je exact eigenlijk? Het was een vrij technische opleiding binnen de confectiebranche. Dus je leerde van echt heel simpel patroontje tekenen, achter de naaimachine zitten en een kledingstuk in elkaar zetten. Ja. Maar je leerde bijvoorbeeld ook, waar ik in afgestudeerd ben, is de productiekant, hoe dat in het productiebedrijf aan toe gaat. Ja. Dus echt in massaproducties, wat heb je ervoor nodig en hoe komt de kledingstuk vanuit de tekentafel echt door die productie heen uiteindelijk in de winkel. Ja. Dus dat proces. En daar heb ik dan voor geleerd. En uiteindelijk heb ik een tijdje in de winkel gewerkt. En van daaruit ben ik stofinkoop gaan doen. Ja. Echt technisch met stoffen bezig geweest. En daarna was ik, dat bedrijf dat was failliet gegaan, ben ik geswitcht naar een ander bedrijf. En daar heb ik als labelmanager gewerkt. En daar ben ik meer de designkant gaan doen. Dus dan was mijn kant vanuit Nederland een ontwerp aanleveren naar een productieland in het buitenland. Voornamelijk, we deden toen zaken met Tunesië, China en Turkije. Ja. Daar de producties aanleveren en dan vanuit de producties weer zorgen dat het kledingstuk bij de klant in de winkels hing, hier in Nederland. Okay. En je zegt dat die passie op een gegeven moment eigenlijk is verdwenen. Ja. Is het weer iets wat je misschien wilt oppakken? Of denk je weer dat het misschien niet is wat later zou terugkomen? Wat is daar zelf je idee in? Ik denk, misschien komt het wel later terug hoor. Ik blijf het interessant vinden. Ik blijf het leuk vinden. Ik heb altijd, ook als ik nu de winkels binnenloop, dan is het eerste wat ik doe is gewoon voelen aan het kledingstuk. En toch, wat dat betreft blijf je gewoon een vakidioot. Je gaat altijd even kijken van wat is het materiaal en hoe is het gemaakt en hoe zit het in elkaar. En weet je, dat soort dingen, dat blijft. Dus dat is gewoon je passie. En dan denk ik, misschien dat ik dat ooit weer eens een keer oppak en dan weer met een andere energie, weer andere vibe, weer mijn energie erin steek. En dan dat ik denk van nu kan het wel. En nu zou ik er wat meer in kunnen doen. Maar toen de tijd dat ik dat een soort van had opgegeven in Eritrea was omdat ik gewoon een jong gezin had. En ik wilde niet ten koste van mijn gezinnetje daar mezelf erin vastbijten. Ja. En wie weet in de toekomst zou ik dat misschien wel oppakken. Dus, heb je nog andere passies? Je hebt nu eentje verteld bijvoorbeeld. Wat heb je nog meer qua passies of hobby's? Ja, qua hobby's. Ja, ik ben vrij creatief. Dus alles wat met vreubelen, met de hand, met stof en bol en dat soort dingen, dat vind ik leuk. En wat maak je dan bijvoorbeeld met dat soort? Ik heb een fase gehad dat ik heel veel mutsen haakte en sjaals en allemaal van die kleine dingetjes. Bijvoorbeeld iets heel kneuterigs. Die meiden hadden voor kerst, wilden ze kerstkaarten uitdelen aan hun vriendinnetjes bij dansles. En dan had ik allemaal van die sterretjes en van die kerstornamentjes gehaakt. Maar dan zit je gewoon op een middag thuis en denk je, ik heb een bolletje liggen. En dan ga je haken en dan denk je, dat is toch ook wel weer even leuk om te doen. Dus dat soort hobby's en voor de rest, je kinderen nemen het toch een beetje van je over. Dus je hobbelt een beetje. Dansen is een passie, mijn kinderen zitten allebei op dansles en dat vind ik gewoon ontzettend leuk. En zij doen het vrij goed. Dus dat vind ik wel leuk om ook daarin mee te gaan. We hadden het net over kinderen en je zei van, ik voed ze wel heel Nederlands op, maar er zijn bepaalde toch wel dingen die ik hun meegeef, ook vanuit het Eritrees zijn. Ja. Wat geef je ze bijvoorbeeld mee daarvan? Een van de dingen waar ik een heel groot verschil in zie is het respect voor je ouders. Hoe ga je met je ouders om? Ja. Dus in die zin wil ik wel dat ze dat ook een beetje vanuit het Eritrese meekrijgen. Dus je hebt niet een grote mond tegen je ouders. Je kan prima met elkaar in discussie. Maar je ouders zijn nog altijd je ouders. Dus respect voor je ouders, dat vind ik, dat moeten ze meekrijgen. Maar ook voor ouderen dus over het algemeen. De familiebanden vind ik gewoon heel belangrijk. Dat ze het is in de Eritrese gemeenschap toch veel hechter als in de Nederlandse gemeenschap. Hier in het Nederlands heb je een nichtje, nou dat is het. In Eritrea is het bewijs van je zus. Ja. Weet je, zo hecht ben je dan met elkaar. En dat heb ik altijd meegekregen en dat vind ik ook wel fijn om dat weer door te geven. Okay. En zie je ook dat zij zich daarin goed kunnen vinden? Of hoe gaat dat? Neemt het ook heel erg met zich mee? Ja, het is wisselend. Wat betreft de familiebanden, dat merk ik wel. Want ze zijn ook echt heel hecht met hun nichtjes en neefjes. Dus dat vind ik wel fijn dat ze daar... Het is meer dan alleen maar een nichtje. Dus dat ze dat ook omarmen, dat vind ik wel fijn. Wat betreft het respect naar je ouders, het is en blijft een strijd. Want het gaat even spelen bij een vriendinnetje en zij ziet dat een vriendinnetje anders met een moeder omgaat en het komt thuis en dan doet het hetzelfde. Ja.
Nou, dan heb je even strijd en dan denken ze, oh ja, dat werkt bij mama niet en dan is het over. Of mama denkt, ja, misschien moet ik daar niet al te streng in zijn, misschien moet ik het ook een beetje laten veren. Dan kom je elkaar weer tegemoet en dan, weet je, dus dat zijn altijd van die dingen, dat blijft wel altijd. Het gaat twee kanten op. Jij leert een stukje van hun en zij leren een stukje van jou. Dus dat is... Even heel iets anders. Wat voel je vrij in Nederland? Dat is sowieso één vraag. Ja. Oké, en kan je daar iets over vertellen? Qua vrijheid of wat je ervaart, wat je gevoelens zijn hier? Ja, voel je vrij in Nederland? Ja, ik voel me wel redelijk vrij in Nederland. Ik heb, wat dat betreft ben ik een echte Nederlander, want ik heb, zoals mijn zusje, die is geboren en getogen in Amsterdam, maar die is op een gegeven moment, had ze toch het gevoel dat ze niet hier zal blijven wonen en werken. Die heeft altijd de kriebels gehad om toch naar het buitenland te gaan en dat heb ik totaal niet. Wat dat betreft ben ik echt een echte Nederlander. Ik zit hier helemaal goed. Ik zeg ook altijd, als ik hier wegga, dan is het naar Eritrea. Okay. Maar ik hoef echt niet weg hier. Volledig geaard en gezetteld. En natuurlijk, je hebt je rechten en plichten als Nederlander waar je aan moet voldoen. En zolang je dat doet, dan heb je ook alle profijten van, zeg maar. Oké, en heb je bepaalde angsten en wat voor angsten heb je bijvoorbeeld? Ja, wat voor angsten heb ik? Niet zozeer voor mezelf, maar ik denk meer voor mijn kinderen. Als je kinderen hebt, dan krijg je toch angsten. Dan denk ik wel eens, ja, mijn dochter die is nu 10 en hoe ging het er aan toe bij mij toen ik 10 was? Als ik zie hoe ver kinderen tegenwoordig zijn in verhouding met hoe ver wij waren op die leeftijd, dat zijn wel angsten die ik heb. Ja. Dat gaat straks naar de middelbare school en wat speelt er allemaal? In mijn tijd speelde dit en dat wist je wel, maar in deze tijd, wat speelt er allemaal omheen? Dat zijn wel angsten wat ik heb. Oké. We hadden het trouwens helemaal aan het begin over het gezin gehad waar je in opgroeide, maar ik heb je niet gevraagd. Je vader die werkte bij de marine, zei je? Ja. Wat deed hij precies eigenlijk? In de motorkamer, iets technisch. Ik kan er niet te veel op details in gaan. Maar hij is altijd technisch geweest. Toen hij in Nederland kwam, werkte hij inderdaad bij de marine. Ja. Nou, op een gegeven moment ging dat natuurlijk over. Toen hij hier gewoon asiel moest aanvragen, moest hij toch iets anders gaan zoeken. Dus hij als automonteur een tijdje aan de slag geweest. Ja. En dat heeft hij 2 of 3 jaar gedaan. En daarna is hij bij de KLM gaan werken. Ook weer technisch. Heeft hij altijd in de motor, onder de motor en aan de motor gehangen. Ja. Dus altijd wel technisch en met motors bezig geweest. Oké, en je moeder? Mijn moeder die heeft diverse banen gehad. Nou weet ik niet echt exact wat te benoemen. Ik weet, ze heeft een tijdje bij de gemeente gewerkt met archiveren en dat soort dingen. Maar die heeft wel altijd gewerkt, maar altijd verschillende dingen gedaan. En wat doet ze tegenwoordig? Ja, tegenwoordig werkt ze in de thuiszorg. Ja. En daarnaast heeft ze een stichting samen met een vriendin. Ja. Daar helpen ze voornamelijk Eritrese vrouwen, maar ook samen met andere allochtone vrouwen proberen ze de buitenlandse vrouwen meer te integreren in Nederland, zeg maar. Dat ze meer actiever aan de samenleving deel kunnen nemen en daarbij te helpen daar waar ze hulp nodig hebben. Het zij een opleiding zoeken, een cursus, informatie over, het kan van alles zijn, school, opvoeding van kinderen. Overal waar ze hulp bij nodig hebben, proberen ze dat soort vrouwen in contact te brengen met instanties die hun kunnen helpen. Of zelf te helpen. Is dat iets, doe je zelf bijvoorbeeld altijd mee of ga je wel eens naar die vergadering? Ja, ik ga, wanneer ik kan, wanneer ik een gaatje heb, probeer ik wel zoveel mogelijk te helpen en mee te gaan daarin. Oké, en is het ook iets wat je zelf aantrekt? Je zegt emanciperen van vrouwen? Ja, het trekt mij aan, maar ik ben niet zo heel actief daarin als dat ik zou willen, omdat ik toch hier mijn beperkingen heb. En ik denk ook deels door de afstand. Zij zit in Amsterdam en ik zit in Uithoorn. Dus dat wat ik kan, probeer ik wel te helpen. Als ik bijvoorbeeld van huis uit heel veel voor ze kan doen, op de computer dingen opzoeken en dat soort dingen doe ik dan wel. Maar echt daar aanwezig zijn, ja, niet zoveel als dat ik zou willen. Okay. En hoe vind je eigenlijk dat het, ik neem aan zijn het Eritrese vrouwen die je moeder helpt? Ja. Okay. Hoe vind je dat de Eritrese gemeenschap het in Nederland doet eigenlijk? Wat is je idee daarbij? Of specifiek vrouwen in dit geval?
Ja, van de stichting? je krijgt nu dan voornamelijk met vrouwen te maken die graag willen. Dus daar ben je wel trots op en dan ben je ook echt bereid om een stapje harder voor te lopen. Ja. Om ze ook net even dat duwtje in de rug te geven wat ze nodig hebben. Maar wat ik wel heel erg zie is, wat misschien 10 jaar geleden niet zo heel sterk was, dat de vrouwen zoiets hadden van, nou, we zijn hier en uiteindelijk gaan we toch terug naar Eritrea. Dus waarom moet ik leren zwemmen, bijvoorbeeld? Ja. Waarom moet ik op computercursus? Terwijl nu die vrouwen een beetje het inzicht krijgen van, nou ja, ik weet niet of ik terug ga en als ik terug ga, weet ik niet wanneer ik terug ga. Dus laat ik dan maar dit aanpakken en daar het beste van proberen te maken. Dus je ziet, zwemles. Ik bedoel, ik had niet gedacht dat zoveel vrouwen interesse en animo zouden hebben om echt een zwemdiploma te gaan halen. Maar dat doen ze wel. En hetzelfde geldt voor computercursussen en bijeenkomsten van FNV-bond en diverse voorlichtingsmiddagen. Dat ik denk van, nou, vind ik wel mooi om te zien dat ze dan toch even ook willen weten wat daar allemaal speelt. Behalve de activiteiten die je noemde, je passie en dat je af en toe mee helpt met de stichting, zijn er nog andere dingen waar je denkt van, nou, hier doe ik ook nog actief aan mee of dit doe ik ook nog? Ja, ik had, voordat David kwam was ik ook wel vrij actief op school. En dat heb ik eigenlijk door de komst van David het eerste jaar even stopgezet. Maar ik wil het wel heel graag weer oppakken. Ik was bijvoorbeeld klassenmoeder. Ik help met computerochtenden. Ik was bibliotheekmoeder. 1 keer in de week in de bibliotheek help. Dat soort activiteiten. Maar ook met allerlei dingen op school. Gewoon helpen op school. Heel erg betrokken zijn met wat er op school speelt. Dat vond ik wel heel interessant. Vond ik altijd heel leuk om te doen. Dus dat is ook wel wat ik wel graag weer wil oppakken. En wat was het precies dat je daarin trok? Wat vond je leuk? Nou, sowieso bezig zijn met kinderen. Dat vond ik wel heel leuk. Maar ook om te zien waar je kinderen naartoe gaan, hoe de onderwijs er aan toe gaat. Ze zijn het grootste deel van de dag zijn ze op school. En dat vind ik wel belangrijk om te weten, waar zijn ze op school en wat gebeurt er behalve dat lesmateriaal. Natuurlijk volg je dat ook. Maar wat gebeurt er verder op school? Wat zijn er voor activiteiten en wat speelt er? Dat vind ik gewoon altijd heel interessant om te weten. En dan heb ik nog een vraag. Nou, je bent in Amsterdam opgegroeid, je woont nu in Uithoorn. Ja. Wat betekent Amsterdam voor jou en ook Uithoorn eigenlijk, beide? Wat betekenen die steden? Ik kan Uithoorn een stad noemen. Neem ik aan. Ja, je mag het al. Uithoorn is onderhand. Wat betekenen die steden voor jou? Nou ja, eigenlijk heel veel. Amsterdam, omdat ik zie mezelf nog steeds als een Amsterdammer. Dat is toch wel echt mijn stad. En Uithoorn is dan toch wel mijn dorpje. Ook omdat ik hier zo lang woon al. En mijn kinderen hier allemaal geboren zijn en opgroeien. Dus dat zal ook wel een heel groot rol in mijn leven blijven spelen. En ik zeg wel eens, ja, als de kinderen groot zijn, ga ik naar Amsterdam. Maar weet je, dat is een wens wat je nu hebt. Je weet natuurlijk niet hoe dat loopt. Ik zou echt niet ongelukkig zijn als ik in Uithoorn zou blijven. Dat is gewoon een wens wat je nu hebt. Maar ik zou het ook prima vinden om hier te blijven. Wat is iets typisch Amsterdam waarvan je denkt qua Amsterdamse cultuur of stadscultuur, wat bij je opkomt als je denkt aan een Amsterdam? Een Amsterdam? Ja. Jeetje. Nou, wat ik wel heel leuk vind is dat hele platte Amsterdamse, echt uit de Jordaan. Dat vind ik gewoon echt leuk. Daar kan ik gewoon echt van genieten. Maar ook echt die volkszangers en die liedjes. Ik ben een ontzettende grote André Hazes fan. Ja, echt serieus. Daar durf ik ook echt vooruit te komen. Ja, dat wordt me niet door iedereen in dank afgenomen. Maar dat zijn van die dingen. Dat vind ik gewoon heel mooi aan Amsterdam. En qua het platte vind je mooi, zeg je zelf. Ja. En qua echt een Amsterdams, een echt een bepaalde cultuur die daar is. Ja, de smeltkoers van alle culturen bij elkaar. Dat vind ik ook heel mooi in Amsterdam. Je ziet er echt van alles. Ja. En het gaat er gewoon, als je als Amsterdammer bent, dan maakt het niet uit waar je vandaan komt. Je bent gewoon Amsterdammer. Ja. Dat vond ik ook zo mooi. Mijn zusje die woont nu in Amerika en ik zeg, wat vind je daar nou zo mooi aan? Ze zegt, in Amerika ben je Amerikaan. Je bent niet iemand uit Eritrea, je bent niet iemand uit Marokko, je bent niet iemand uit Suriname, je bent gewoon Amerikaan. En dat gevoel, een klein beetje dat gevoel heb ik ook in Amsterdam. In Amsterdam ben je gewoon Amsterdammer, ongeacht waar je vandaan komt. Dus je bent eigenlijk geen Nederlander, maar je bent echt een Amsterdammer. Ja, een Amsterdammer, ja. Ja.
En dan als laatste, je hebt een beetje verteld over jezelf, de activiteiten die je onderneemt en zo. Ja. Dus wat vind jij bijvoorbeeld van jezelf dat jij aan de stad geeft of aan de stad bijdraagt? Dus ik zei net van, wat betekent de stad voor jou, maar wat betekent jij? Wat betekent jij voor de stad? Ja. Voor de stad. Ja, voor Amsterdam denk ik niet zo heel veel meer. Maar in Uithoren, ik vind het wel belangrijk om heel veel vrijwillige dingen te doen. Zo ga ik bijvoorbeeld in februari ga ik collecte lopen voor de Hersenstichting. Mm-hmm. Dat soort dingen, dat vind ik wel altijd belangrijk om te doen. Weet je, het kost je heel weinig moeite, maar je doet wel heel veel voor terug. En dan denk ik ook, ja, je woont hier in Uithoren, je hebt het fijn, dan mag je ook wel wat terug doen voor de gemeenschap. Ja. Dus dat soort dingen, of bij de bejaardenhuizen helpen, een ochtendje koffie, of weet je, dat soort dingen, dat vind ik wel altijd heel belangrijk om te doen. En doe je dat regelmatig? Ja. Oké, dus de collecte? Ja, de collecte, dat ga ik dan nu regelmatig oppakken. En nou ja, ook op school met die kinderen. Ja. Dus, los van het feit dat ik het dan zelf heel fijn vind, maar het is toch ook een stukje van helpen op de school. Want ze hebben gewoon heel veel ouders nodig die bij diverse activiteiten helpen. Ja. Het is ook weer een stukje wat je dan terug doet voor de gemeente. Oké, en wat is, Amsterdam heeft echt een bepaalde cultuur en stadsgevoel. Ja. Wat is er in Uithoorn dat je denkt van, nou, dit is echt iets typisch in Uithoorn? Of... Ja, dat knussen, wat ik al zei, je hebt dat hele typische dorpse van Uithorenaren heb je, maar je hebt ook heel veel mensen die vanuit de stad naar Uithoren komen. Dus ook dat hele stadse heb je nog steeds. Het is niet heel benauwend dorpachtig, maar het is ook niet het hele drukke en onoverzichtelijke van de stad, dat ook weer niet. Dus ik kan het in allebei wel vinden. Oké. Ik denk dat ik al een vraag heb gehad, maar misschien heb jij nog iets wat je wil vertellen of denkt van, nou, dit ben je vergeten of... Jeetje, nee, ik heb zoveel verteld. Ik geloof dat alles wel een beetje voorbij is gekomen. Nou, dan wil ik je, als je geen vragen meer hebt, dan wil ik je heel erg bedanken voor je tijd. Ja, graag gedaan. Dankjewel. Dat is leuk.